allemaal, mijn naam is Lotte van Eijk en vandaag gaan we praten over seks, queer seks, veilig seksen en alles wat daarmee te maken heeft. Ik denk het afgelopen jaar eigenlijk pas heb ik echt geleerd wat seks voor mij is en wat ik erin fijn vind. Ik heb een heleboel en ik heb een heleboel. Naast dat ik non-binair ben en dus queer ben, heb ik ook vaginisme. En voor mij betekent vaginisme dat er bij mij gewoon niks ingebracht kan worden zonder dat het echt heel veel pijn doet. Geen vinger, geen wattenstaafje, niks. Komt niks in. De verschillen zitten vooral heel erg in man-vrouw verhoudingen die in een heteroseksuele relatie veel meer vastliggen. Ja. En nu ben je met twee mannen en is dat veel meer zo de ene keer ik en de andere keer hij. Ja. Ja, dat vind ik echt heel fijn. Pas op het punt dat hij dan na vier jaar ook pas zei van ik wil eigenlijk ook met mannen daten, was ik echt van halleluja, dit is geweldig. We gaan allebei die app downloaden. Let's go. Ja. Toen ging eigenlijk alle remmen los. En het lukte ook niet, het paste niet, het deed pijn. Ik denk dat het voor niemand, voor hem ook niet, tenminste dat geloof ik niet, dat het fijn was. Ja, over seks denkt iedereen altijd dat we altijd scharen. Komt dat uit porno? Doen ze dat daar ja, wel? Ja, in porno doen ze dit wel. Niet. Ja. Ja. Want dan kom je het meest dicht bij vagina, penis, seks. Oh, daar zit wel iets in, ja. Zo slim dit? Ja, zo slim. Moet je iets mee doen? Schrijf het even op. En weet je wat het is? Dit is gewoon, jij bent deze maaltijd. Ja. En iemand moet daar gewoon lekker van smikkelen. Nee, en wil jij spaghetti vreten, moet je ergens anders zijn, toch? Nee, helemaal waar.